De Revit Quantum 2 is een supersportieve motorjas gevormd vanuit het One Piece racepak. Ik ben Oscar van Motor Kleding Center en dit is de review van de Revit Quantum 2 beschikbaar bij Motor Kleding Center. De Revit Quantum 2 is een supersportieve jas opgebouwd uit een dik en slijtvast rundleer en in combinatie met de slijtvaste stretchdelen zorgt dit voor een comfortabel geheel. De jas is ideaal geschikt voor zomers en mid-season gebruik. Dit komt omdat er een uitneembare thermovoering in zit, maar de jas is van zichzelf niet waterdicht. Uiteraard is deze jas specifiek bedoeld voor de sport- en supersportrijders vanwege zijn supersportieve uiterlijk. Als we gaan kijken naar de veiligheid van de jas, dan weten we dus dat de buitenlaag is opgebouwd uit een dik en slijtvast rundleer. Daarnaast zien we op de delen waar wat meer bewegingsvrijheid nodig is, nog slijtvaste stretchdelen die ervoor zorgen dat in de rijdende houding de jas zo comfortabel aansluit en niet kan gaan trekken. Als we vervolgens draaien naar de zijkant, dan zien we op de ellebogen en schouders grote protectoren. Aan de binnenzijde zijn deze voorzien van level 2 goedgekeurde protectoren. Dit is meteen ook de hoogste waarde van impact, waardoor je daar dus meer dan voldoende bescherming hebt. Ook zien we op de schouders en elleboog nog TPU geïnjecteerde protectoren en sliders terugkomen. Op de schouder zitten deze vast en op de elleboog kan die eventueel nog vervangen worden. Als we dan doordraaien naar de achterkant van de jas, dan zit er aan de binnenzijde een pocket. En in deze pocket kan eventueel een level 2 goedgekeurde rugprotector gestoken worden. Deze protector is standaard ook level 2 goedgekeurd, dus tevens de hoogste waarde van impact. Ook is de jas nog voorbereid op borstprotectoren. En op het moment dat de rug- en borstprotectoren ingestoken worden, is de jas qua impactprotectie helemaal compleet. Als we dan vervolgens doorgaan naar het comfort van de jas, dan zien we aan de bovenkant rondom de hals dat die afgevoerd is met een neopreen laagje. Dit laagje zorgt ervoor dat hij comfortabel afsluit en dat hij daar dus ook niet vervelend aan kan zitten. Vervolgens zien we net onder de kraag nog een 3D mesh terugkomen. En dit 3D mesh zorgt ook weer voor een comfortabele afsluiting en wat meer ventilatie die je op die manier ook door de jas kan trekken. Aan weerszijden zien we rondom de schouders nog twee grote accordeon stretchpanelen terugkomen die ervoor zorgt dat de jas in rijdende houding niet kan gaan trekken, maar op die manier fatsoenlijk meebeweegt en dus ook gewoon weer zorgt voor een comfortabel geheel. Verder naar de onderkant toe zien we dat die wat lager is uitgesneden, zodat je daar altijd de rug gesloten houdt en dat daar dus geen open verbinding ontstaat. Aan de binnenzijde van de jas vinden we ook nog twee verbindingsritsen terug. Dit is een korte en een lange verbindingsrits. Hiermee kan de jas eventueel vastgekoppeld worden aan een leren of textiele broek, maar zou eventueel in combinatie met de CV-riem ook met een jeans prima gedragen kunnen worden. Rondom de achterkant zien we ook nog een extra strookje zitten. Dit is een strookje met reflectiemateriaal die de zichtbaarheid in de donkere dagen verbetert. Als we terugdraaien naar de zijkant, zien we aan de onderzijde van de jas nog twee stelbanden. Die stelbanden die worden vervolgens afgesloten door middel van een strookje met klittenband, waardoor je de jas aan de onderzijde ook weer gewoon goed vast en aangesloten kan krijgen. Ook zien we rondom de elleboog wederom de accordeon stretchpanelen terugkomen, die er wederom voor zorgen dat de bewegingsvrijheid daar voldoende blijft. Als we dan terugdraaien naar de voorkant van de jas, dan zien we aan weerszijde twee steekzakken die afgesloten worden door middel van een ritssluiting. Hou er rekening mee dat deze zakken niet waterdicht zijn, omdat de jas dat ook niet is. Dus op het moment dat je waardevolle spullen ergens op wil bergen, kun je dat beter ergens anders doen. Vervolgens zien we dat aan de achterkant en de voorkant de 3D meshpanelen door zijn gepakt, waardoor daar de lucht makkelijk door de jas heen kan trekken en je daar dus voldoende ventilatie hebt. Vervolgens zien we grote stretchpanelen die ook slijtvast zijn, maar voornamelijk bedoeld zijn om voldoende comfort te bieden, zodat de bewegingsvrijheid ook daar niet in de weg gezeten wordt. Aan de onderkant bij de polsen is de jas afgewerkt met een neopreen laagje voor een comfortabele afsluiting. En ook zien we nog een ritssluiting waarmee de jas makkelijk opengezet kan worden. Dit is gemakkelijk voor het aan- en uittrekken van de jas, maar kan eventueel ook in combinatie met korte of lange handschoenen makkelijk gecombineerd worden. Als we de jas vervolgens open doen, dan zien we dat die aan de bovenkant nog wordt afgesloten door middel van een extra klittenbandstripje. Dit zorgt ervoor dat de jas niet onverhoopt open kan schieten als de rits omlaag gaat. Vervolgens zien we aan de onderzijde zo'nzelfde klittenbandstrookje en deze zorgt ervoor dat de tank niet kan gaan krassen door de rits. Als we de jas vervolgens open doen, zien we nog een extra strookje achter de rits zitten die ervoor zorgt dat tocht daartegen gehouden wordt. En aan de binnenkant zien we meteen ook de thermovoering zitten. Deze thermovoering kan gemakkelijk uitgenomen worden, dus op het moment dat het ietsje warmer is, haal je deze eruit en heb je een jas die ook beter met warm weer gedragen kan worden.
Onder deze thermolaag zien we vervolgens een meshliner zitten. Deze meshliner zorgt ervoor dat met warm weer je huid niet kan gaan plakken aan de binnenkant van de jas. En dat die dus ook gewoon met dat soort temperaturen comfortabel blijft. Ook zien we hier de lange aansluitrits waarmee je hem dus kan koppelen aan een broek. Aan de binnenzijde zien we in de thermovoering ook nog een extra steekzak met een klittenbandafsluiting. Deze is niet waterdicht, dus hou er weer rekening mee. Ook zien we aan de linkerzijde nog een Napoleon pocket waar je eventueel ook nog wat spullen in kwijt kan. Sander is 1,86 meter, weegt zo'n 80 kilo en draagt van de Revit Quantum 2 in maat 50. Zoals je kan zien is dit de juiste maat voor hem. De jas sluit netjes aan. Het is met leren altijd goed om er rekening mee te houden dat hij bij aanschaf goed strak aan zit. Omdat je na verloop van tijd nog wat meer ruimte gaat krijgen in de jas en die eigenlijk gaat vormen naar je lichaam. Wil je weten wat voor jou de ideale maat is? Blijf dan nog even hangen. Vond je deze video leuk of nuttig? Geef ons dan een duimpje omhoog. En wil jij graag op de hoogte gehouden worden van alles wat we doen bij Motorkleding Center? Volg ons dan op Facebook, Instagram of abonneer je op ons YouTube kanaal. Vergeet ook niet even het belicoontje in te drukken, zodat je op de hoogte gehouden wordt van wanneer wij een video online zetten. Ik ben Oscar van Motorkleding Center en bedankt voor het kijken.